Friesland kiest. Hoe zou het mij deputaire en ChristenUnie-listloeker Piet Adema gaan? Hij Bootsma die had hem vermoord dumpt, maar ik haast wel zeggen, dat klinkt heel onsympathiek, maar ik weet hem net bedoeld. Had hem achterlaten en ik het samen nemen. Op de lemmer mij als opdracht om zo gauw mogelijk, maar wel met de bus of met de trein, IPB 4 dus naar Kolm te komen. Wij zullen even een Mauritië meisje. Het is nu het 10:06. Dat is dus hartstikke betiert nog. Het is koud. We zitten op de bus te wachten en we maken hier de reis naar Kolm. En daar proberen wij nou ja, jouw een kwartier van jongen proberen we eronder te komen. Het is lekker fris. Het is een lekkere winterke. En dat is op zich niks mis mee, want dat past bij Friesland. Dus daar maak je een beetje op klaar en dan is het klaar. Dus meestal zou dat een uur of kwartier of zo, tussen zo'n uur en jou wachten, maar van huis gaan. Nou, en Joost, meestal is tussen nou ja, jouw wolven en jouw wien dat ik thuis ben. Dat ben ik dagelijks een beetje, 5 dagen in de week. Goedemorgen. Nou, wil het wat voortvarend van start of net? Ja, nou ja, je zijn al high maar hebben wat drop, maar ja, je hebt me er wel even in de keld zet. Maar uiteindelijk ben ik in de bus gestapt in Lemmer in een mooie warme Q-liner. En we zijn nu bij tussen Jouren en Jereveen naar het station Jereveen waar ik straks op de trein stap. Ja, ben er nou ook mensen die zeggen, hey, ik ken die man, dat is dus deputaire van verkeer of net? Nee, ik ben stiekem maar een beetje achter in de bus zitten gang, zodat ze net weer mij passeren. We binnen bij Jereveen en we gaan nu op bij naar Ljouwertag. Dus het gaat goed, een mooi schema. Dus wat dat betreft, we moeten hier om zo'n uur bij. Nou, het is nog precies zo'n uur, dus het gaat hartstikke goed. Ik ben zeer tevreden tot nu. Ik zit in de trein, ik ben nu even op bezoek bij de Nederlandse spoorwegen. En bij Riederkerk Jouwert ben en dat gaat op zich best knap op dit moment. We stappen straks uur op de trein van Arriva. En van daar geven we mij de post en dan pakken we het laatste stukje pakken we met de bus. De wie ik al aan Twitter die adviseerde me maar als ik de bus net heel zoeken om het laatste stukje te rennen, omdat het allemaal kwart eindje is tussen Boetenkost en Kolm. Dat is wel gezond, maar we pakken het allemaal even op de bus. Deputaire Piet Adema, listloeker Piet Adema van de ChristenUnie. Dat wordt allebei de manier, maar dan krijgen we er ook geen gezoden bij. Ja? Nou, als de meesten goed zien, als ik listloeker ben, ga ik een strapdas net voor. Want dan denk ik op de poster en als ik een strapdas voor, dan ben ik deputaire. Dus de meesten kunnen goed zien wanneer ik wat is in welke hoedanigheid. Hoe gaat het ontnood? Je wint de laatste keer zo'n beetje in Ljouwert? Ja, nou daar ben ik nog wel knap aan bij wij. Ik ben nu gekregen het station West-Rijnhoorn. Dus wij zijn nu onder een prachtig mooie opgaande zinnen die door het mooie Friese landschap hier. Met mooie heldere lucht rijden we naar Boetenpost. Dus het gaat heel best. Geen vertraging gewoon. Alles rijdt stipt op tijd. Dus het gaat prima. De reis die verloopt heel mooi. Geen problemen gewoon. Wij hebben op zich goed reizen kent. Alleen nog, ja, wat je nu zag is dat het wie ben we boeten uit de warmte van de IBV4 wij. En ja, dan verneem je wel even dat het weer fris omsnuurd is. Dus ik moet eerst juist besteed waren, want ja, het is deze week nog campagne vieren en we moeten een beetje zomerbloemen natuurlijk. Dus vandaar, ja, nou, dit is beter. Nu kan ik de kjouw erom. En dus ik ga straks maar lekker weer naar Ljouwert en dan probeer ik daar maar weer de goede dingen voor Friesland te doen. Friesland kiest.